Het ledental van de commerciële club Ljouwert is de laatste het zien hier, maar ze wat de helte waarom. Dat was juist onduidelijk op een eerste van de club. Op dit tijd zijn er nog zo'n 360 leden. Goed zien alleen wie dat er nog 600. Vooral de sociale netwerken via internet brengen de laatste jaren ondernemers bij elkaar. Natuurlijk hebben wij last van LinkedIn en ik bedoel, heel veel mensen maken daar gebruik van. Maar ik vraag me af of dat nou de reden is waarom wij zeg maar, met krimp in ons ledenbestand te maken hebben. Hield iets meer ondernemers ben wel voorzichtig optimistisch door de toekomst. Klas denkt net dat de crisis de oorzaak is van de krimp van zijn club. Nou, omdat ik denk dat juist de economische crisis zou maken dat mensen naar de commerciële club toekomen. Omdat ze handel nodig hebben voor hun onderneming. Toch heeft de commerciële club Ljouwert wel vertrouwen in de toekomst van de ondernemersvereniging. Zorgen dat de bijeenkomsten aantrekkelijk zijn, dat er goede sprekers komen. En dat mensen elkaar toch weten te vinden en de mogelijkheden creëren om goed te netwerken. Want nogmaals, LinkedIn is een concurrent, maar persoonlijk contact is nog steeds heel belangrijk.